Tru-testmeters. Klem de tru-testmeters vast aan een keerbuis. Bevestig de melkslang van het melkstel aan de lange pijp. De korte pijp wordt verbonden met de melkleiding. Let op, hang de tru-testmeters niet hoger dan het melkstel om onnodig vacuümverlies te voorkomen. Beperk ook de lengte van de afvoerslang. Als er geen melk in de meetbuis komt, sluit de buis niet goed af. Mogelijk is de afsluitring dan niet goed geplaatst. Let op dat de flap bij een uitsparing zit. De kans op luchtlekken is kleiner als de afsluitering nat is gemaakt. Schuim in de meetbuis wordt niet meegeteld. Giet de meetbuis volledig leeg in een mengbeker. Dit overgieten is noodzakelijk voor een betrouwbaar vetgehalte. Bij storing van een TruTest-meter kan het deksel worden afgenomen. Een verontreiniging kan de meetnauwkeurigheid beïnvloeden. Deksel en meettuitje worden eenmaal per twee jaar gecontroleerd door een distributiemedewerker. Voorkom kiemgetalverhoging van de tankmelk. Spoel daarom de Tru-testmeter vooraf aan de monstername door met heet water. Na de monstername worden ze in het reinigingscircuit meegereinigd. Afsluitklep plus zitting, meetbuis en buitenkant worden handmatig schoongemaakt. Zorg dat de restmelk niet in de tank komt.